Een zwanenzang van Anton P. Tjechov in de vertaling van Charles B. Timmer. Regie Marlies Cordia. Dat is een reuzenbak. Dan ben ik weer in mijn kleedkamer in slaap gesukkeld. De voorstelling is al lang afgelopen. Iedereen is naar huis. Alleen ik heb hier dood gemodereerd. Een deuntje zit te snurken. Ach, je oude sukkel. Oude sukkel, een aftansen hond, dat ben je. Je hebt dus zo'n stukje je kraag gedronken, dat je zittend in slaap bent gevallen. Knap werk. Mijn complimenten, dat moet ik zeggen. Igorka. Igorka. Bijbelse kerel. Troeska. Onderste keer dat liggen natuurlijk ergens te maffen. Blikskaart is nog aan toe. Je gaat er! Voor niks. Alleen de echo geeft antwoord. Igorka en Petrushka hebben vandaag een extraatje van me gehad. Omdat ze zich zo het vuur uit de slof hebben gelopen. Nou zijn ze natuurlijk met geen spuurhond meer te vangen. Die zijn weg. En de schurken hebben hoogstwaarschijnlijk de schouwburg achter zich afgesloten. Bonken als een kanon. Oh, wat heb ik me vandaag ter gelegenheid van mijn benefice met bier en wijn volgegoten. Grote genade. Mijn hele lichaam staat in vuur en vlam. Mijn tong lijkt wel een zeemleren lap. Afschuwelijk. Wat stom. Een oude sukkel die zich een stuk in zijn kraag drinkt en zelf niet weet wat voor lol hij eraan heeft. Oh, mijn hemel, die doffe pijn in mijn lenden. Een hoofd dat barst. Overal een branderig gevoel. En hier van binnen heb ik het zo koud. Is het zo donker als in een kelder. Geef je dan niks meer om je gezondheid? Heb dan tenminste nog een beetje eerbied voor je leeftijd, ouwe pias. Die oude dag van je. Hoe je ook bent of keert. Hoe kramig je ook probeert voor te doen of de dwaas probeert uit te hangen. Je leven is voorbij. Die 68 jaren van je zijn futsie. Je kunt ze nabuiven. Die krijg je niet meer terug. De fles is helemaal leeggedronken. Alleen op de bodem is nog een klein restantje achtergebleven. Alleen nog wat droesem. Ja. Zo is het. Zo staat het er met je voor, Wasjusha. Of je wil of niet, het wordt tijd dat je de rol van een dode eens begint te repeteren. Margarijn staat om de hoek. ...45 jaar sta ik nu op de plank. Dat dit de eerste keer is dat ik de schouwburg in het holst van de nacht zie. Ja, de eerste keer. Dat is toch wel merkwaardig. Die open. Je kunt geen hand voor ogen zien. Ja, behalve het souffleurshokje dan, dat kan je met moeite nog onderscheiden.
En kijk, de ereloge, de orkestbak, maar de rest. Niets dan duisternis. Een zwarte, bodemloze put. Is net een graf waar de dood zelf zich in schuil houdt. Het is het koud. Een tochter uit die zaal is uit een kachelschoorsteen. Dit oord is als geschapen om geesten op te roepen. Het is gewoon om kippen waarvan te krijgen, voor de duivel nog een toe. Koude rillingen lopen ervan over mijn rug. Iwaka. Petrushka, waar zitten jullie toch? Duivelsgebroed. Mijn god, waarom ligt de naam van de boze toch zo in mijn mond bestorven? Ach, mijn god, laat ik toch ophouden met dat gevloek, met dat gezuip. Ik ben immers een oude kerel. Mensen van 68 jaar gaan naar de vroegmis. Ze bereiden zich voor op de dood, maar jij... O, Heere God in de hemel. Liederlijke taal. Dat verzopen smoelwerk. Dat clownspak, die witte gesmiede kop, het is onmisselijk wat te worden. Laat ik maar eens de bliksem gaan verkleden. Dit is verschrikkelijk. En als ik hier zo de hele nacht moet blijven zitten, geef ik van louter angst nog de geest. Wie ben je? Wat wil je? Wat ben je er voor een? Wie ben je? Ik ben het, meneer. Vasilij, ik ben het. God. Wie is dat dan? Ben jij het? Jij, Nikitushka. Waar voer je je uit? Ik slaap hier in de kleedkamer, meneer. Alleen, vertelt u het alsjeblieft niet aan Alexei Fomitsch. Ik kan nergens anders een onderdak vinden. Gelooft u me, meneer? Zo, jij bent het dus. Nikitushka. Oh, mijn god, mijn god. Zestienmaal hebben ze voor me gehaald. 3 kransen hebben ze me gebracht. Nog een massa andere dingen heb ik gekregen. Iedereen was buiten zichzelf van verrukking. Maar geen mens heeft eraan gedacht een oude dronken kerel wakker te maken en naar huis te brengen. Ja. Ik ben een oude man, Nikitushka. 68 jaar heb ik erop zitten. Ik ben ziek. Geestelijk ben ik helemaal aan het aftakelen. Laat niet in de steek. Nikitushka, ik ben oud. Mijn krachten zijn op. Ik zal dood moeten gaan. Verschrikkelijk. Verschrikkelijk. Nee, Vasilij. Het is tijd voor u om naar huis te gaan. Dat doe ik niet. Ik heb geen huis, nee. Lieve hemel, bent u dan zelfs vergeten waar u woont? Daar wil ik niet naartoe. Ik denk er niet aan. Daar ben ik helemaal van God en alle mensen verlaten. Ik heb niemand meer, Nikitushka. Geen familie, geen vrouw, geen kinderen. Kip nog kraai in de hele wereld. Ga ik dood, dan is er geen mens om voor me te bidden. Ik ben bang om alleen te blijven. Ik heb niemand om me wat warmte te geven, een beetje te verwennen, me als ik dronken ben naar bed te brengen. Bij wie hoor ik thuis? Wie heeft mij nodig? Wie houdt van me? Geen sterveling die van me houdt, Nikitushka. Het publiek draagt u op handen, Vasilij. Het publiek. Het publiek is al lang naar huis, ligt op één oor. Dat heeft zijn clown al lang vergeten. Nee, niemand heeft mij nodig. Geen mens heeft me lief. Ik heb geen vrouw, geen kinderen. Ach toe, wat maakt u zich toch overstuur? Ben ik dan soms niet een mens? Een levend wezen? Er stroomt bloed door mijn aderen. Geen water. Ik ben van adellijke familie. Ik doe schaar van een oud geslacht. Voordat ik hier in deze fuik terecht kwam, was ik officier.
Ik heb gediend bij de artillerie. Wat een kerel was het toen. Knap, vermetel. Man van eer, hartstochtelijk. Mijn god, waar is het allemaal naartoe, Nikitushka? Maar wat een acteur was ik later niet, hè? Ja, waar is het allemaal gebleven? Waar is die tijd, mijn god? Toen ik zo even een blik daar in dat gat wierp, schoot het me allemaal weer te binnen. Alles. Dat monster heeft 45 jaar van mijn leven opgeslokt. En wat voor een leven, Nikitushka. Als ik nu dat gat instaar, zie ik alles weer voor me. Tot in de kleinste details. Net zo duidelijk als jouw gezicht. Dat jonge enthousiasme. Dat geloof in de toekomst. Die onstuimigheid. De liefde voor de vrouw. De vrouwen. Nikitushka. U moest nu heus naar bed gaan, Wassily Wassilievich. Ik weet het nog goed. Toen ik als jong acteur pas kwam kijken, toen ik net naam begon te maken. Hoe toen een vrouw zo onder de indruk van mijn spel was geraakt, dat ze stapelverliefd op me werd. Slank was ze. Sierlijk als een populier. Jong, kuis, ongerept. En vurig als morgenrood in de zomer. Daar is geen duister zo groot. Of het zou voor de glans uit haar blauwe ogen en voor die wonderbaarlijke glimlach van haar terug zijn geweken. De branding van de zee slaat uiteen op het gesteente aan de kust. Maar de branding van haar lokken deed rotsgevaarten, ijsschotsen, sneeuwvelden in stukken breken. Ik herinner me hoe ik op een keer voor haar stond, zoals ik hier nu voor jou sta. En zij was op dat ogenblik van een schoonheid als nooit tevoren. En ze keek me aan met een blik die ik zelfs in mijn graf niet zal vergeten. Een en al tederheid, stralende jeugd, verzonkenheid. In vervoering en verrukking wierp ik me aan haar voeten. En ik smeekte haar mij gelukkig te maken. Maar zij gaf mij ten antwoord: dan moet je het toneel vaarwel zeggen. Dan moet je het toneel vaarwel zeggen. Jawel, snap je? Een acteur. Daar komt ze wel een hart aan verliezen. Maar een vrouw worden van een acteur, dat nooit. Ik herinner me dat ik die avond een rol te spelen had. Een platvloerse kluchtige rol was het. En onder het spelen voelde ik hoe me de schellen van de ogen vielen. Toen ben ik gaan begrijpen dat er helemaal niet zoiets bestaat als de heilige kunst. Dat het allemaal geklets is en bedrog. Dat ik een slaaf was. Een stuk speelgoed voor het tijdverdrijf van anderen. Een clown, een potsenmaker, ja. Toen had ik het publiek door. Van die tijd af heb ik geen geloof meer gehecht aan applaus, kransen, enthousiaste zalen. Jawel, Nikitushka, zo is het. De toeschouwer, hij zal applaudisseren, hij zal voor een roebel mijn portret kopen. Maar dat neemt niet weg dat ik een vreemde voor hem blijf. Een hoopje vuil, bijna een kokotte. Zijn ijdelheid dwingt hem contact met mij te zoeken. Maar hij zal ze er niet toe verlagen zijn zuster of zijn dochter ten huwelijk te geven. Oh nee. Ik vertrouw hem niet. Ik vertrouw hem voor geen cent. Ik weet gewoon niet hoe ik het met u heb, Wassily Wassilievich. U hebt me zelfs de schrik op het lijf gejaagd. Toe, wees u nu laten naar huis gaan. Toen zijn mij de ogen open gegaan. En duur is me die scherpe blik te staan gekomen, Nikitushka. Na die historie. Dat meisje bedoel ik, ben ik op een zinloze manier aan het zwerven geraakt. Ik leefde nergens meer voor. Ik had maling aan de toekomst. Ik speelde clowns en idioten. Ik hing de dwaas uit. En verpestte de smaak van de mensen. Maar pas op, wat een talent stak erachter. Wat was ik een kunstenaar. Mijn talent heb ik begraven. En ontluisterd. Mijn taal geradbraakt en verknoeid. Mijn stijl heb ik verloren en meer van dat alles. Zo heeft dat gat, dat monster daar, mij opgeslokt en opgevreten. Vroeger heb ik dat nooit zo gevoeld.
Maar nu, vandaag heb ik, toen ik wakker werd, een blik achter me geworpen. En daar zag ik die 68 jaren van me liggen. Nu pas is het tot me doorgedrongen wat een oude, afgeleefde kerel ik ben. Het lied is uit. Het lied is uit! Vasilij, mijn lieve meneer toch, doe nou. Komt u nou toch weer tot beduiden. Mijn hemel, Petrushka, Yegorka! Ah, wat een talent bezit ik anders. Wat een kun. Daar heb je geen voorstelling van. Wat voor een dictie ik heb, welke expressie, wat voor een gratie. Hoeveel snaren ik al niet weet te bespelen hier van binnen. Ik stik er gewoon in. Luister maar eens, ouwe. Wacht even. Laat me even adem scheppen. Dit bijvoorbeeld. Uit Boris Godunov. Tsaar Iwan Schim heeft mij tot zoon genomen. En uit zijn graf Dimitri mij genoemd. Volk om mij heen liet hij in opstand komen. En tot mijn offer werd Boris gedoemd. Ik ben de tsarenzoon. Genoeg. Ik schaam me voor een trotse Poolse in het stof te kruipen. Nou, dat is niet slecht. Maar wacht, moet je dit eens horen. Uit koning Lear. Stel je voor een inktzwarte regen. De bliksem flitst. Een lucht vol grauwe strepen. Huh? En dan blaast winden. Scheurt uw wangen stuk. Raast, giert. Wolkbreuken en orkanen. Spuit uw water tot torenspits en weerhaan zijn verdronken. Gedachten snelle vuren, zwavelvlam, snoevende boden van door eiken stammen splijtende bliksem zijn mijn witte hoofd. En donder die de grond doortrilt, beuk plat, de weeldere gronde welving van de wereld. Kraak open elk patroon, stort uit al het zaad, waaruit het ondankbaar mensenras ontsproot. Ach, oompje, sprenkeling van wijwater in een droog huis is wel te verkiezen boven deze gutsende regen buiten. Keer in, oompje lief, vraag om je dochter zegen. Dit is een nacht die met wijzen nog met narren erbarmen kent. Bulder naar hartelust, spuwvuur, spuit, stream. Storm, regen, donder, vuur zijn niet mijn dochters. Niet u beticht ik van vreedheid, elementen. U gaf ik geen koninkrijk. Noemde u niet kinderen. Wat een kracht. Wat een talent. Een kunstenaar. Nog iets van dezelfde aard. De oude tijd even weer te pakken. Vooruit dan maar. Een stuk van Hamlet. Goed. Ik begin, wat zal ik doen? Wacht, dit. Aha, de fluiten. Geef mij er eens een. Wat draai je toch om me heen? Ontneem mij alle lucht. Ben ik in ijver te vrijpostig, prins, dan komt dat omdat mijn liefde geen manieren kent. Dat begrijp ik niet goed. Speel eens wat op deze fluit, wil je? Dat kan ik niet, mijn prins. Ik vraag je om. Nee, echt. Ik kan het niet. Ik smeek het je. Ik weet niet eens hoe ik hem vast moet houden, prins. Dat is even gemakkelijk als liegen. Leg met vinger en duim je wil op aan die gaatjes. Blaas er je adem in met je mond. En hij zal de welluidendste muziek voortbrengen. Kijk, dat zijn de klepjes. Maar hoe de klanken tot een harmonie samen te voegen? Die kunst versta ik niet. Wel nu. Zie daar hoe jullie mij verlagen tot een ding zonder waarde. Jij wilt mij wel bespelen.
Doet net of je al mijn klep hebt. Mijn diepste geheim zou je me willen ontfutselen. Je zou alles uit me willen halen, mijn hele register, van de laagste tot de hoogste toon. En dit is een klein orgaan vol muziek en voortreffelijke klank. En toch weet je aan mij geen enkel geluid te ontlokken. Of denken jullie heus dat ik gemakkelijker te bespelen ben dan een fluit? Verslijt mij voor welk instrument je maar wilt. Je kunt mij hoogstens ontstemmen. Maar bespelen? Nee. Oh, wat klets ik toch van de oude en opgeleefd. Er is geen sprake van ouderdom. Allemaal onzin. Dwaasheid. Uit al mijn aderen spuit de kracht uit een fontein naar buiten. Dat is jeugd. Een frisse geest. Het leven zelf. En waar je talent aan treft, Pikitoeska. Wat? Laat me eerst op dreef komen. Heere God, nog aan toe. Luister eens. Wat een tederheid, hoe fijn dit is. Wat een muziek daarin klinkt. Stil. Stil nou. De nacht in Klein-Rusland is stil. De hemel zo puur. Trillend levende sterren. Door sluimerende sluiers van nevel omgeven. Slechts hier en daar beven van verre in zilver gedompelde populieren. Wat was dat? Dat zullen Petrushka en Yegorka zijn die terugkomen. Wat een talent, Vasily Vasilich. Wat een talent. Hier, deze kant op, beste jongens. Kom. Help me met afschminken aankleden. Absoluut geen sprake van enige ouderdom. Allemaal maar gezwets en onzin. Wat zijn er nou te huilen, hè? Beste, brave, domme kerel, wat zijn er toch te snottelen? Oh nee, dat deugt niet. Dat lijkt me werkelijk nergens op. Toen nou. Kom nou, jongen, genoeg met zulke gezichten te trekken. Wat trek je nou van die gezichten voor? Toen nou. Toen nou. Je hoeft niet te huilen. Waar je kunst aantreft, waar talent is, daar bestaat geen ouderdom. En geen eenzaamheid, geen ziekte. En de dood zelf bestaat maar voor de helft. Nee, Nikitushka, nee, mijn lied is uitgezongen. Wat voor een talent ben ik? Een uitgeknepen citroen, een speen, een roestige spijker, dat ben ik. En jij bent een oude toneelrot, een souffleur. Kom mee. Wat ben ik voor een talent? In ernstige stukken alleen maar goed in het gevolg van Fortinbras. Zelfs daar ben ik al te oud voor. Ja. Herinner jij je die passage uit Othello nog, Nikitushka? Oh, nu voor goed vaarwel, gemoedsrust, kalme geest. Vaarwel, wuivende vederbossen, grote strijd die de eerzucht tot een deugd verheft. Vaarwel, mijn briesend paard, mijn juichende trompet, moedgevend tromgeroffel, montere fluit, mijn vorstelijk vaandel en de ganse rust in pracht, praal en glorie van de trotse kwijt. Wat een talent. Wat een talent. Of dit, bijvoorbeeld. Nu weg uit Moskou. Snel. En hopelijk voorgoed. Ik vlucht. Ik zie niet om en zoek de wereld rond naar een stil oord van rust voor mijn verwond gemoed. Breng snel ervoor. Terstond. Luistert naar een zwanenzang van Anton P. Tjechov in de vertaling van Charles B. Timmer.
Bram van der Vlucht was Vasily Vasilich Svetlovidov. Bart Reumer was Nikita Ivanich. Technische realisatie Ad van de Ven. Regie Marlies Cordia.